Ben jij al gaan kijken naar Pommelien Thijs in de AFAS Dome? Dan heb je deze ringen en deze outfit waarschijnlijk wel gezien. Afgelopen week speelde Pommelien Thijs al voor 3 volle zalen. En dat zal ze donderdag en vrijdag opnieuw doen met juwelen en kleren gemaakt door 2 Limburgers. Alice Jacobs uit de Senderloham ontmoette de zangeres tijdens haar werk in een café in Brussel. Pommelien merkte haar juwelen die ze maakt onder de naam Massive Jewelry op en sprak haar aan. Sinds 2025 maakt ze dan ook de juwelen voor Pommelien Thijs. En ook in de AFAS Dome draagt ze de juwelen. Op de ringen staat Gedoe, de naam van haar laatste album. Het idee kwam van Pommelien, maar ik mocht ze in mijn eigen stijl ontwerpen, vertelt Alice. De ringen vallen op door een grootte. Alice vreesde even dat ze te uitgesproken zouden zijn, maar Pommelien was meteen grote fan. Naast Limburgse ringen verscheen er ook een Limburgse outfit op het podium, van Echo Shauna, een zijproject van creatief directeur Deborah Bloemen uit Meeuwen-Gruitrode. Deborah en Pommelien leerden elkaar kennen in 2023. Die samenwerking viel voor beiden zo goed mee dat Deborah meteen opnieuw instemde om een look te creëren voor de shows in de AFAS Dome. De look is een compositie van zilveren gerecycleerde objecten op een zwarte jurk, met als resultaat een sprookjesachtig tafereel. Pommelien laat mensen volledig in hun kracht. Dat is fijn om mee samen te werken, klinkt het bij Deborah.